Ik heb nou eens die hele discussie goed gevolgd over die noodwet, hè, met het asielbeleid. En al die discussies van links en rechts over of er nou een asielcrisis is. Want daar ging het dan de hele tijd over. Hebben we nou een asielcrisis, ja of nee? Nou, en dan begon iedereen aan de linkerkant vooral, maar de meeste eigenlijk, die begonnen alleen maar met statistieken en cijfertjes over de opvangcrisis. Daar hadden ze het de hele tijd over. Ja, we hebben een probleem met de opvang. Ja, want de Apel en Budel, dat zit vol en het moet doorstromen. Dus dan moeten we zorgen voor meer woningen. Dan kunnen de statushouders, die kunnen dan naar die woningen toe. Die kunnen dan uit die AZC's weg. En dan kunnen ze Budel en Ter Apel. En dan kan het allemaal keurig doorstromen. Dan hebben we geen crisis meer eigenlijk. Ook nee, dat werd steeds gezegd. Maar zo zit heel Nederland niet te denken. Die hebben het niet over de opvangcrisis. Trouwens, je gaat dan alle problemen die er zijn in Ter Apel en Budel, die ga je alleen maar over het land verspreiden. Dat heb ik al vaak genoeg gezegd. Maar ze hebben het niet over dat. En daar gaat het om. En daar zit de crisis, vrienden. Dat de Nederlander is Nederland kwijt. Die herkent zijn eigen buurt niet meer. Die voelt zich niet veilig in zijn eigen trappenhuizen of op zijn galerijen en in zijn eigen straat en in zijn wijk. Dat die mensen herkennen, er zijn te veel buitenlanders. Die hebben al de overhand in de grote steden. Te veel buitenlanders in Nederland gekomen. En de mensen voelen zich niet meer verbonden met hun eigen cultuur. En dat is de crisis. Dat is de crisis. Daar gaat het om. Ja. En niet over opvang. Op de een of andere manier wil een heleboel mensen dat maar niet snappen. Zeker aan de linkerkant in de politiek. Ja. En dat gevoel, en dat komt natuurlijk omdat heel veel politici, die wonen niet in dit soort moeilijke wijken. Dus ja, die hebben er geen last van. En die weten helemaal niet hoe dat voelt. Maar dat gevoel is natuurlijk niet in cijfertjes precies onder te brengen. Ja, in één cijfer, ja, in de verkiezingen. Daar, tijdens de verkiezingen, toen hebben we het gezien. Al die miljoenen die gestemd hebben op de PVV, om gewoon aan te geven wat er aan de hand is met Nederland. En dat er wel een asielcrisis is.